Hallo allemaal, vandaag weer een nieuwe video. En vandaag zijn de starterpaarden geüpdate. En ik vind ze heel schattig. Alleen, die galop, die achterpoten, kijk dan. Is echt, dat staat niet. En ik zit weer. Oké, ik ga even de sprongwedstrijd doen. Daarom ben ik ook hier. En hij kan ook eten, heb ik gezien. En dat vind ik wel heel schattig. Laten we dadelijk maar eens de gang even kijken. Want ik vind ze wel heel schattig. Behalve de handen. Nee. Maar ik heb het idee dat hij ook een beetje een te lange nek heeft ofzo. Een te lange nek, ja. Het ziet er echt niet uit. Nou, mijn Star Stable heeft wel haar best gedaan. Dus ik kan. Dus ja. Ik zeg even dus ja. En ik ben stil omdat ik zelfs goed moet. Alleen die kan ook zo helemaal. Dat kan ik echt niet doen. Kijk al. Het is echt veel te lelijk. Ja. En ik heb het ook. Ik heb ook het idee dat mijn paard slomer is geworden. Nou, ik kijk dan, ik ga in mijn home stable kijken of welke kleuren er leuk bij staan. Ik ga niks kopen, want ik heb niet genoeg startpoints daarvoor, kijk maar. Dus ja, dat ga ik dan niet doen. Fjordje. Fjordje staat in mijn stal. Die had ik vorige week gekocht. En die vond ik heel schattig. Ah, ik knal ook wat hiernaam. Maar er is een glitch. Dat al je paarden in elkaar staan als je je paarden opstelt. Bij mij. Oké, ik ga maar eens kijken. In mijn home stable wat leuk bij hem staat. Stad. Misschien heb ik ook nog wel leuke setjes bij hem. Oké, kijk, daar staat Fjordje helemaal alleen. Echt zo zielig. Als je hem niet ziet, dan loop ik er eventjes naartoe. Kijk hoe zielig Fjordje is. Hij is helemaal alleen. Winter Wish. Wat zielig. Ach ja, Winter Wish is wel een leuk paardje. Ja, leuker dan de nieuwe starter. Ik vind hem heel schattig. Ja. Die achterpoten zijn gewoon echt te lelijk. Oké. Uiterlijk startpaard. Deze keer is het gratis. Oh yes! We kunnen hem veranderen. Oké, welke... Welke zullen we hem eens doen? Oh, dit staat mooi. Halleluja. Een wit paardje. Oh. Manenkleur. Ik wil deze manen. Die staan normaal. En de vachtkleur deze. Zo. Ja, helemaal mooi. Ik vind hem helemaal mooi geworden. Ja, eindelijk heb ik een mooie starter. Yes, een mooiere. Ja, yes. Oké. Heb kleur veranderd van startpaard. Heb kleur veranderd van startpaard. Ja. Ik vind hem echt zo mooier. Oké. Ik zat eerst in Hyperpentus en zij zat erin. En dan even de sprinter op verzoek sturen. Zo, cute.
Ja. Ik vind hem helemaal leuk. Ja. Hij is veel mooier geworden, vind ik. Heel erg leuk is hij. Met zijn mooie staartje. Ja, ik vind hem echt helemaal leuk. Beautiful! Wisten jullie nog dat mijn paard aan de wit paard was met bruine plekken en hij had gele manen. Dat was bij mijn eerste filmpje en toen was hij zo lelijk. Ze hadden ook al een keer die stokpaard veranderd en toen zagen ze eruit in de lippen staan. Dus ik dacht, nu heb ik eigenlijk toch een lippen aan, maar dacht ik toen. Toen op een dag ging ik een lippenzamer kopen en toen stond ik daar mijn pony daar zo, ik weet nog. Dat was, toen stond ik hier, ik startte hier met de video op dit plekje. Toen rende ik zo met mijn pony, rende ik toen hier allemaal heen en nu praat ik heel luid omdat het, ja, gewoon dat. Hij is zo schattig. Wacht, eventjes vragen. Of het een code is. Is er een nieuwe code? Dat wil ik altijd wel eventjes weten. Dan kan ik die code vragen. Als er geen is, dan is het code. Oké. Ik vind hem heel leuk geworden. En de animaties zijn anders. Ik wil ook eens een keer andere animaties, omdat hij, het poppetje, die zit echt zo stijf en hij heeft geen nek. Nou, hij heeft wel een nek, maar heel kleine, dus daar ben ik niet zo blij mee. Nou, ik rende echt zo hierheen, heel slow met die pony, dat zal ik even zo doen. Ja, zo. Of zo, ja, zo. Toen rende ik zo met die pony heel langzaam. En mijn pony die dacht, ik ben de snelste van de wereld. Dus ik dacht, nou dat ben je niet. En mijn pony springt hier zo overheen. Ik weet alles nog, ik ben zo slim. Ja. Als jullie me niet horen, dan is het mijn schuld. Oké, wij gaan dan even weer snel aan mijn dus. Hij is zo echt veel mooier, jongens. Ik vind hem echt leuk. Woehoe! Hij gaat zo snel. En toen had ik... En nu staat hij op. Toen had ik... deze de pyjama gekocht. En ja... Ik hoop dat jullie deze video leuk vonden. Als jullie dat vonden, smash dan op die like button. En ik zie jullie de volgende video. Doei!